Dat we moesten focussen naar de volgende wedstrijd toe. We hebben Den Bosch thuis. We moeten een goede week nu hebben om Den Bosch zo goed mogelijk voor te bereiden. En nadien hebben we die play-offs. Het doel was een goede wedstrijd te spelen vanavond, zonder kwetsuur. Ik heb een speler erbij met Philippe Bach nu voor de play-offs. Dat is alles meegenomen. Dat neem ik mee naar de play-off toe. En we zien wel. Nu we moeten onze niveau nog naar een niveau naar omhoog brengen. Om om een goede rol te hebben in die play-off. En wat moet er dan omhoog om in die play-offs een goede rol te kunnen spelen? We moeten van alles beter. Dus executie, verdediging, rebounds. Vanavond zien we hoe Groningen hebben ons gekwetst met die aanvallen de rebounds. 17, dat is veel te veel voor zelf tegen Groningen. We moeten een betere job doen om de mensen te blokken onder de riem. En dan die rebound controleren. Dan kunnen we van een wedstrijd spreken. Als je dan kijkt naar de vanavond, de kwart 2, kwart 3 en kwart 4, dan blijf je eigenlijk heel dicht bij elkaar. Eigenlijk verlies je het in het eerste kwart. Hoe kan dat? Ja, misschien onder de indruk van de presentatie en de bloemen dat de Groningen heeft gekregen voor hun succes in de beker. Dus misschien onder de indruk te veel respect getoond tegen dit Groningen. En dat mag juist niet zo meteen in de play-offs natuurlijk. Dat je alleen maar tegen grote teams speelt. Ja, dat wel. Maar ik weet ook dat we hadden niks te winnen vanavond en niks te verliezen. Alleen we wilden een goede wedstrijd maken voor onze confidence. Om onze vertrouwen naar de play-off toe. En we hebben dat redelijk goed gedaan. Behalve die rebounds en die eerste kwart die voor ons zeer moeilijk was. Dus als je naar de play-offs kijkt, dan onthoud je kwart 2, 3 en 4. En vergeet je snel die rebounds en die ga je verbeteren. Dat ga ik niet vergeten. Dat ga ik meenemen naar de toekomst. We zien wel. Nu wedstrijd per wedstrijd. Nog één wedstrijd voor ons publiek. Om hun bij te trekken naar de play-off toe.